Donderdagavond 2 november staat aan de Dalenstraat in Banholt politie voor de deur. Even eerder is er om 5:15 dit gebeurd. Heb jij dat ook? Nou, Nederland is door naar de halve finale, dus daar word ik blij met. De Pruisen liggen niet. Of ik nog even biljarten of voetballen. Altijd gewoon eens Pruisen doorliggen. Het zal nog maar een motivatie en zo liggen doen. Het is wel gezellig, vooral met die. Met paracetamol en altijd ketamine. Wie is de chips en Malta, Yannick? Nou, in Malta is alles geïmporteerd. Voor het duur Doritos betalen ze €3. En op verbouwen! Gaan ze naar Winterbank! De groente moet jou. De krijgt zijn groente, krijgt zijn groente. De groente moet jou. Kom maar aan vloeren. Vies hel tegen 2 vingers in de oren. De groente moet jou. De groente moet jou. Kom maar aan vloeren. Vies hel tegen 2 vingers in de oren. Fuck that shit. Oh, dat is gek te doen daaronder. Trok de bonte storm, trok voorbij. Carnavalsvereniging. Carnavalsvereniging. De puttemannetjes. Nee, dit is Jean. Jean woont in de Banholt. Niks toegaven. Doe het op je sodemieter. Jannik heeft zich geschoren. Heel goed, ja. Zijn Johanse paal. Dat is niet vrienden. Hij heeft zich geschoren. En vandaar dat er nu klaar is. Oh, dat is van een jongen. Beginnen.